afgelopen weken stonden bij Sterrenschool de klimboom in het teken van de Niervierdaagse. Met een sponsorloop werd geld opgehaald voor de Nierstichting. Alle deelnemers werden als helden onthaald op het schoolplein. Wij hebben vanuit de oudervereniging lopen natuurlijk altijd mee met de Aanvierdaagse. Helaas kon het dit jaar door corona niet doorgaan. En wij hebben met elkaar bedacht, oké, hoe kunnen we de kinderen toch aan de wandel, op een leuke manier aan de wandel krijgen. Wij hebben een meester op school, die heeft helaas problemen met zijn nieren. En zodoende zijn wij op de Niervierdaagse uitgekomen om de kinderen toch ook door middel van de sponsorloop geld in te laten staan voor de Nierstichting. En toch ook 4 dagen te laten wandelen. Ja, dat is geweldig. In de aanloop er naartoe hoor je dat idee ontstaat. Zonder dat ik daarvoor gelobbyd heb of wat dan ook. Ouders die dan zelf met een idee komen van laten we dan toch iets gaan doen waar kinderen sportief bezig zijn. En dan meteen een goed doel eraan verbinden. Nou goed, het is algemeen bekend op school dat ik nierpatiënt ben. Dus het was redelijk snel de link gelegd. Ja, ik heb een chronische nierziekte. Die is erfelijk. Dus vanaf mijn geboorte gaan mijn nieren al achteruit. Maar daar merk je niks van totdat je in een bepaalde gevarenzone komt waarbij je bloed gewoon niet meer genoeg gezuiverd wordt. Dat wordt de hele tijd lang onderdrukt, in de gaten gehouden met pillen. Totdat je in de percentages dat het nog werkt onder de 10 komt. Ja, dan zit je in een gebied dat je lichaam echt ondersteuning nodig heeft. En dat kan dan met dialyse. Ik heb het zo lang mogelijk proberen te rekken. Eigenlijk met het oog de dialyse te ontlopen. Ik heb een donor. Maar die woont in het buitenland. En vanwege corona zijn buitenlandse donoren gewoon opgeschort. Totdat er weer plaats in de ziekenhuizen was, de OK's beschikbaar zijn, IC-afdelingen ruimte hebben en dat het weer een planbaar item wordt. Dat is inmiddels aan de hand. Inmiddels weet ik dat mijn transplantatie aanstaande is, einde van de zomervakantie. Daar zijn we heel blij mee. Licht aan het einde van de tunnel, mag je dat zo zeggen? Ja, zeker. Ja, je krijgt dan een stuk gewoon leven weer terug. Ja, we hebben een klein 90 aanmeldingen van onze school. Dus meer dan de helft van de kinderen die lopen mee. Het is echt een groot succes. Groter dan we eigenlijk hadden durven dromen of kunnen bedenken van tevoren. Dus daar zijn we heel erg blij mee. En ja, we vinden het ook gewoon fijn dat we de kinderen op deze manier ook mee proberen te geven. Dat ze ook wat voor een ander op deze manier kunnen doen. Dat vonden we, dat was een mooie bijkomstigheid. Jullie zijn toppers!